Ah, goeie. Hoi. Wat ben je aan het doen? We zijn even lekker aan het voetballen in de coronatijd, hè. Verwarm worden. De jongens hebben lekker huiswerk gemaakt. En even ertussenuit. Dit zijn jouw zoontjes? Ja, klopt. Ja, de oudste is 10 en de middelste is 7. En ook nog een dochtertje. En jullie zijn echt een voetballiefhebbers? Ja, klopt. Voetballen altijd lekker bij Zeerobben. De jongens voetballen ook bij Zeerobben zelf. Dat is helemaal super. En is dit nou inmiddels een vast onderdeel van jullie dag geworden? Ja, even die energie eruit. We zijn al hartstikke vroeg wakker altijd om 7 uur. Dus om een uurtje of 10, half 11 even er lekker uit. Om even een uurtje te ballen. Want hoe zien de dagen op dit moment eruit bij jullie thuis? Veel huiswerk maken, lekker sporten en spelletjes doen. Ja. En voor u is dit ook wel even prettig. Nou ja, zeker weten. Voel me weer een beetje jong. Ja, en de toekomst ziet er weer een beetje rooskleurig uit, want ze mogen weer naar school. Gelukkig wel, ja. Zeker weten. Nog 4 dagen, hè? Heerlijk. Hoe zijn jullie vanochtend begonnen? Wat hebben jullie allemaal eerst gedaan? Ja, gewoon huiswerken. Ja, en gewoon broodje gegeten. En gewoon, ja. En gewoon huiswerken, ja. Dat hoort erbij. Zeker in deze tijd. Ja, vanwege de coronatijd werken we nu thuis. En de scholen gaan weer open. Ja, Hoe vinden jullie dat? ja, leuk. Ja, het is wel weer fijn, want van het thuiswerken word ik op een gegeven moment wel moe van. Superveel thuis. Op school kan je gewoon goede vragen stellen. En dan kan de juf je ook met zulke dingen helpen. Jongens, veel plezier. Ja, Dan gaan dank we u weer wel. lekker voetballen. Ja, ja. Doei, doei. Doei.